Marinka werkt 33 jaar in dit ziekenhuis en Helene 6 maanden minder. Op de afdeling ontmoet ze Helene 2, die haar zwager later aan Marinka koppelt. En als familie werken ze al jaren samen op de kraamafdeling, ook met de feestdagen. Geen probleem. Ik vind het altijd erg gezellig. Nou, ik werk natuurlijk liever niet met feestdagen, dan ben ik liever thuis. Maar als het moet, dan ben ik er en dan vind ik het heel gezellig. We zorgen altijd dat we hapjes meenemen. Met kerstversiering en de kerststal komt het helemaal goed. Een collega van mij die zegt altijd, baby Jezus is nog niet geboren voor de 25e. Dus die verstopt hem altijd lekker hier in het stro. Dus pas als het eerste kerstdag is, dan komt hij tevoorschijn. Hup hup dames, aan het werk. Heb je al een stukje voor je plakboek? Nee. Gaan we ook even een stukje papier uitdraaien. Dat is altijd leuk. Ja. Het met je zussen op één afdeling werken heeft zo zijn voordelen. Nou zeker, zeker in die tijd toen we allebei kinderen kregen, dat we samen één dienstlijst konden vervullen, dus dat we een duobaan hadden. Dan kon je toch kijken van, joh, wanneer kan jij werken, want dan hoefden we niet zo heel veel oppas te regelen. Van harte gefeliciteerd ja, met je zoon, Luca. Ik merk wel eens als je wat mee hebt gemaakt gewoon op de afdeling, dat je dat dan thuis even kan afreageren. Hè? Dus, kan je zus even bellen en dan denk je van, die begrijpt het gelijk. De koude kant is daar iets nuchterder over. Ik werk hier natuurlijk al zo lang met heel veel verpleegkundigen van dezelfde leeftijd. Dat je dat met iedereen eigenlijk wel hebt. Dus dat is met familie denk ik niet zo verschillend. Wie is de beste van jullie drie eigenlijk hier op de afdeling? De beste? Ja. Nou, moet ik zeggen, ik natuurlijk. Maar